Muted. Okay. Ik denk dat ze er nu zijn. Dan gaan we zo starten. Ik kan wel merken dat het de eerste keer is dat we het webinar gaan starten. Oh, ik dacht dat jij het voorstelde. Oké, okay, heel hartelijk welkom bij deze eerste webinar. We zullen zo gaan starten met de Successions. Deze is van vandaag op 13 oktober van ongeveer 4 uur tot 5:30. Mochten jullie willen, kun je ook mee twitteren. Daarin staat ons tweetadres @CEOshop. We beginnen even met huishoudelijke mededelingen. Mocht u zo vragen hebben, dan heeft u aan de rechterkant een paneel waar u uw vragen op kunt stellen. Aan het einde van deze sessie beantwoorden de vragen. U kunt wel alvast tussendoor de vragen stellen. U hoort nu mij. Ik ben Jasper Dekker, product specialist. Ik ben even kort nu deze sessie begonnen. Straks zal mijn collega Sjoeke, tutelaar, die zal naast mij even beginnen met de back-office rondleiding. Dit is mijn collega Sjoeke, sales engineer. En zij zal zich nu als eerste even aan jullie voorstellen. Zoals mijn collega Jasper net al vertelde, is mijn naam Sjoeke Titelaar. Ik ga jullie een introductie, een ja, in-depth introductie eigenlijk geven in de back-office. Daarbij zal ik laten zien hoe je bijvoorbeeld producten toevoegt en wat belangrijk is voor SEO en je design kan veranderen. Daar gaan we nu even naartoe. Ik zal even naar de back-office gaan. Nou, hier zien we mijn testwinkel. Allereerst hebben jullie natuurlijk aan de linkerkant vind je de hoofdnavigatie. Hier vind je eigenlijk alle onderwerpen van de back-office. Dan heb je bijvoorbeeld hier je algemene instellingen. Hier alle gegevens die met je SEOshop-account te maken hebben. Hier de verkoop en dan de catalogus. De catalogus is natuurlijk heel belangrijk, want hier, wil je, hier ga je producten toevoegen. En zonder producten heb je natuurlijk geen webwinkel. Dat gaan we dan ook als eerste doen. Het werkt eigenlijk in SEOshop altijd met het groene plusje dat je hier bovenin vindt. Het groene plusje krijg je meteen een scherm waar je de titel van het product kan ingeven, de prijs van het product en eventueel een productoptieset. Daar zal ik zo meteen nog even op terugkomen wat zo'n productoptieset is. Voor nu klikken we op een product dat ik al heb aangemaakt in de webshop. En dat is bijvoorbeeld deze sneaker. Op het moment dat je het product hebt toegevoegd, kom je allereerst in het tabblad Algemeen. Je ziet dat we nog heel veel andere tabbladen hebben, waarin je alle productinformatie over dat specifieke product kan gaan ingeven. Maar je komt altijd eerst in het Algemeen tabblad. Hier kunnen we bijvoorbeeld een merk en een leverancier, dit is alleen voor je eigen administratie eigenlijk. Maar wat vooral het belangrijkste is, is je titel. Ieder product heeft natuurlijk een titel, om zo meteen de zoekmachine vindbaar te worden. Je hebt een korte titel en een lange titel. Het verschil tussen is, dat is, heeft eigenlijk te maken met de weergave op je overzichtpagina en op de productpagina. Een korte titel, als jij bijvoorbeeld klikt om een bepaalde categorie waarin je
schoenen verkoopt, dan zie je allerlei verschillende producten waar je een kleine ruimte hebt voor de titel. Dat is deze titel. De lange titel, dat is op de productpagina, waar kan je iets inhoudelijker zijn. Dan hebben we de omschrijving Nederlands. Dit is informatie die altijd dient ingevuld te worden. Want deze wordt getoond onder de link in de zoekmachine resultaten. Dus op het moment dat jij bijvoorbeeld Reebok Woman Shoes, dan vind je verschillende links naar allerlei verschillende webshops eigenlijk. Alleen onder die link staat altijd een korte samenvatting van het product. Een goed lopende zin waarmee je de klant eigenlijk overhaalt om op jouw link te gaan klikken. Deze informatie dient dus pakkend te zijn, zodat de klant enthousiast wordt en op jouw link klikt. Het is wel belangrijk dat deze informatie relevant is. Dus dat er geen vreemde dingen in staan die helemaal niks met het product doen. Dan hebben we hier de inhoud Nederlands. De inhoud Nederlands is jouw volledige productinformatie. Hier ga je eigenlijk alles inzetten wat de klant over jouw product wil weten. Waar het vandaan komt, van welk materiaal het bijvoorbeeld is. Je kan hier zelfs een filmpje om de tekst verwerken. En dat doe je hier. Je ziet dat hier sowieso eigenlijk alle opties zitten om je tekst op te gaan maken, Even kijken, wat in die inhoud Nederlands zo belangrijk is. Dit is namelijk niet alleen de tekst die jij aan de achterkant van jouw webshop zet. Nee, dit is de tekst die de klant dus ook daadwerkelijk ziet op de productpagina. En dat is tegenwoordig een van de belangrijkste teksten die Google of andere zoekmachines ook scant. Om te kijken of jij relevant bent voor de zoekopdracht. Ga je hier dus niet zomaar iets inzetten, maar doe dit wel met woorden, bijvoorbeeld een zoekwoordenanalyse die je hebt gedaan waarvan je weet, dit zijn relevante woorden voor dit product en verwerk dat op een natuurlijke manier in deze inhoud Nederlands. Dat is de basis van jouw productopbouw eigenlijk. Nou, dan zie je hier nog allemaal andere tabbladen. Eentje daarvan is prijzen en voorraad. Daar ga je eigenlijk alle productinformatie ingeven, zoals gewicht van het product, de voorraad van het product, de artikelcode, dat soort gegevens. Dat zal ik zo meteen even laten zien hoe dat eruit ziet, want dat kan ook nog per eigenlijk variant van het product ingesteld worden. Over varianten gesproken, je kan een product eigenlijk opties aan verbinden. Dus dat wil zeggen dat als jij dat product in verschillende maten hebt, dan wil je dat de klant de maat selecteert en dat je daar naar de hand ook de voorraad van het product van kan gaan bijhouden. En dat de order dus ook echt binnenkomt als die schoenen in maat 38. Dat doe je met productopties en dan zal ik hier laten zien hoe je zo'n productoptieset aanmaakt, zodat je die vervolgens aan jouw schoenen kan gaan koppelen. Nou, we hebben hier ook onder catalogus de optie productopties. Nou, je ziet dat ik al twee productopties aan heb gemaakt. Eén voor de schoenenmaat van de vrouwen. Nou, die voeg je dus ook toe met het schoenen plusje hier bovenin. Nou, we gaan even in de productopties set die ik al heb aangemaakt. Dan zie je hier dat ik die de naam heb gegeven shoe size. Daar zou ik bijvoorbeeld van mijn eigen, zodat ik hem zelf herken, woman van kunnen maken. Dit zijn alle maten die voor de dameschoenen gekoppeld kunnen worden. Nou, je ziet dat de optie heet select size. Dat is daadwerkelijk datgene wat op de productpagina getoond wordt voor het drop-down menu met de verschillende maten. Dus bij optie toevoegen heb je select size heb ik daar ingevuld en vervolgens krijg je de waarden die hierbij horen en die variëren van 36 tot 41. Dat sla ik op. Nou, dat is heel mooi dat we die productoptieset hebben aangemaakt, maar hij moet vervolgens ook nog gekoppeld worden aan het product. Vanaf dat dat gedaan is, kan je deze waarden dus niet meer wijzigen, vandaar ook dat die grijs zijn. We gaan nu naar het desbetreffende product, al jouw producten natuurlijk in. En dan gaan we vervolgens weer naar die Reebok schoen. Komen we op het algemeen tabblad. Dan zie je dat onder type ook productopties is komen te staan. En hier kan je een set selecteren. Dat heb ik gedaan en dat is de Shoe Size Woman.
Op het moment dat je dit opslaat, creëer je dus daadwerkelijk 8 producten. En die producten die komen hier tevoorschijn. Wat je vaak zal zien, dat op het moment dat je de eerste keer zo'n productoptieset aanmaakt, dat in één keer je prijs van het product op nul komt te staan. Dit heeft te maken met het feit dat met productopties de prijs kan variëren. Een goed voorbeeld daarvan is als jij bijvoorbeeld tafels verkoopt en die heb je verschillende maten. Dus een tafel van 3 meter heeft natuurlijk altijd een andere prijs dan die tafel van 2 meter. Je zal dit dus altijd nog eventjes dienen in te vullen. Hoe je dat doet, gemakkelijk, je selecteert alle productopties aan en je gaat links onderin deze productopties bewerken. Dan krijg je de vraag welke velden dat bewerkt dienen te worden. In dit geval is dat de prijs, maar er zijn nog veel meer verschillende productvelden die je kan gaan invullen. Maar voor nu doen we even de prijs, want die is belangrijk. Zijn alle waarden hetzelfde? In dit geval zijn inderdaad alle maten hebben dezelfde prijs. Klik op volgende. En je vult hier de prijs voor al deze producten in. Die heb ik al op 89 gezet, dus dat wil zeggen dat het niet uitmaakt welke variant van het product je gaat selecteren. De prijs zal sowieso €89 zijn. Opslaan en doorgaan. En wanneer we nu in de webwinkel gaan kijken, zien we hier de Reebok schoen met de optie om de maten te weergeven. Als we dan verder kijken, dan zie je dat hier ook nog andere tekstvelden staan. Hier kan je bijvoorbeeld daadwerkelijk iets invullen bij de order. Hier kan je nog keuzes maken. Dit zijn geen productopties, maar dit is een andere optie die SEO Shop heeft. En dat heet extra velden. Wat je met extra velden kan doen, is in principe hetzelfde als productopties en nog uitgebreider, maar hij creëert geen 5 producten, geen 5 productvarianten. Je kan dus niet per variant zometeen, als je deze optie zou gebruiken, specifieke informatie over dat product gaan ingeven. Want het is gewoon eigenlijk een vorm van het product een kenmerk, een extra kenmerk meegeven. Maar het is niet zo dat je daadwerkelijk een ander product creëert, zoals bij een maat bijvoorbeeld het geval is. Extra velden is dan ook niet aan te raden om echt voor maten of kleuren te gaan doen. Want van een maat of een kleur wil je gewoon de voorraad kunnen bijhouden. Ik zal wel even laten zien waar je de extra velden kan aanmaken. Dat doe je hier onder productopties. Dan zie je dat ook met het groene plusje. Kan dit worden aangemaakt? Geef je een naam. Ik noem het gewoon even extra velden. En wanneer ik die toevoeg, dan komen er 2 tabbladen tevoorschijn en eentje zegt velden. Daar ga je vervolgens de velden die getoond dienen te worden ingeven. En hier staat bijvoorbeeld een open tekstveld. En dat kan je ook weer in. Kan je ook nog verplicht maken. Een maximaal aantal karakters geven of niet. Klik op opslaan. En vervolgens die je die weer op dezelfde manier aan. Hiermee kan je dus eigenlijk zorgen dat de klant nog wat extra gegevens mee kan geven aan het product om het zo helemaal te personaliseren. Waar je nu vervolgens die extra velden gaat koppelen aan het product, dat doe je onder type. Excuses, onder extra velden, ik maak een foutje. En hier zie je alle verschillende productopties, extra velden die aan het product gekoppeld kunnen worden. Nogmaals is het dus eigenlijk niet de juiste optie op het moment dat je maten en kleuren gaat instellen bij het product. Want dan wil je echt dat je aan dat product een voorraad kan gaan koppelen. Zodat wanneer bijvoorbeeld die schoen in maat 38 wordt besteld, dat je ook echt ziet dat het van de voorraad van de schoen in maat 38 afgaat.
Behalve productopties en extra velden zijn er nog een aantal andere functionaliteiten die in SEO Shop zitten die belangrijk zijn bij het toevoegen van het product. En dat zijn bijvoorbeeld productfilters en natuurlijk de afbeelding. Ik zal eerst even de afbeelding laten zien. De afbeelding, op het moment dat je die gaat toevoegen, zal je vaak een leeg scherm zien. En met het groene plusje bovenin kan je heel eenvoudig de productafbeeldingen gaan koppelen. Je kan dan meerdere afbeeldingen tegelijkertijd uploaden. En ze dienen maximaal 5 MB te zijn. Zorg ook dat je daar ongeveer tegenaan zit, zodat de zoomfunctie nog scherp blijft. Wij zorgen namelijk dat de laadtijd van die productafbeelding gewoon snel inlaat. Want dat is natuurlijk belangrijk in je webwinkel. Ik had het net al over filters. Dat zit niet in ieder pakket, maar vanaf het middelste pakket kan je ook productfilters aanmaken. Het is een belangrijke functie, want er is natuurlijk veel aanbod in de online wereld. En je wilt dat je klanten snel bij het juiste product terechtkomt. Zo kunnen zij bijvoorbeeld heel handig navigeren in jouw webshop in een categorie. Dus stel dat ik bijvoorbeeld damesproducten heb en ik wil alleen maar die gele schoenen zien. Dan krijg ik hier alleen maar dat product waar de gele kleuren in zit te zien. Op het moment dat jij een grote catalogus hebt, is dit dus belangrijk om je klant snel door de shop heen te laten navigeren. De volgende optie die heel belangrijk is, en ook toch echt een belangrijke optie is om je conversie in jouw shop hoog te krijgen, dat is de tags. Conversie wil zeggen dat de klanten die in jouw webwinkel komen ook daadwerkelijk een aankoop gaan doen. Hiervoor kan je dus zorgen door tags in te stellen per product. Wat zo'n tag nou doet, is dat als jij bijvoorbeeld op zoek bent in de zoekmachine naar groene Nikes en dan je krijgt verschillende resultaten van webshops, je klikt op die link, dan wil je ook daadwerkelijk meteen bij die groene Nikes terechtkomen en niet bij een blauwe broek. Op het moment dat jij aan de achterkant van jouw webwinkel dus tags koppelt aan de producten, zorg je eigenlijk voor een soort van link vanuit de zoekmachine jouw webshop in. Wij adviseren altijd om 4 of 5 tags per product in te stellen en die moeten wel relevant zijn. Dus op het moment dat jij alleen groen zou gaan toevoegen als tag, zegt dat heel weinig over het product. Want groen kan net zo goed een bosje bloemen zijn. Het zegt helemaal niks over dat het een schoen is en dat het bijvoorbeeld van Nike is. Dus probeer altijd een relevante tag aan te maken. Groene Nikes of groene Nike Air of dat soort tags. Dat zijn gewoon goede relevante trefwoorden. Probeer dit ook niet te lang te maken, want dan wordt de kans dat iemand daadwerkelijk daar op zoekt natuurlijk heel erg klein. Dus het is beter om ergens tussenin te zitten en eigenlijk ook weer een analyse te doen van de belangrijke zoekwoorden waarop jouw klanten de webwinkel binnenkomen en op zoeken. Want het heeft geen zin om een tag aan te maken die helemaal niks te maken heeft met jouw product, want dan is het een zinloze tag natuurlijk. Ik zal even laten zien hoe je zo'n tag aanmaakt. Dat doe je ook weer los eerst onder catalogus. En dan zie je hier dat er al 4 tags zijn aangemaakt. Dat doe je ook weer met het groene plusje. Laten we er ook weer groene Nike. Deze tag hebben we nu in de algemene catalogus toegevoegd, maar die wil je natuurlijk wel ook weer gaan koppelen aan het product. Dat kan je meteen hier doen. Dan kan je zeggen van nou, ik wil die aan dit product koppelen en aan dit product. Dan hoef je niet per product aparte tags te gaan invullen. Je zal ze wel altijd nog eventjes zichtbaar moeten maken. Dat hoeft trouwens niet, want dat wil alleen zeggen dat je onderaan de pagina de tag ziet en daarop door kan klikken. Dus stel je voor dat ik nu groene Nike Air Max heb gekoppeld aan dat ene product, dan zal je daar onderin de tag zien staan en kan je daarop klikken en dan zie je alle producten die daar ook in gekoppeld zijn. Dit hoeft niet per se. Voor degene die filters gaan gebruiken, zal ik dat ook even uitleggen. Dat doe je onder catalogus. Hier de optie filters. Zoals je kan zien heb ik al een filterkleur aangemaakt. Die ga ik nu bewerken door op de potlood te klikken. De optie heet kleur.
De waarde kan je vooraf hier aanmaken en die ga je natuurlijk vervolgens toekennen aan het product. Nou, je ziet blauw, geel, zwart, wit. Die zijn al aangemaakt wanneer je naar het product gaat. Zie je hier het tabblad filters. Dan kan je aanvinken aan welke voorwaarden dit ene product voldoet. En zo hebben we eigenlijk alle belangrijke filters eigenlijk toegelicht. Dan heb je natuurlijk ook nog je productopbouw. En dat doe je door categorieën aan te maken. Nou, je ziet hier in mijn testwinkel dat ik mooi een hoofdnavigatie heb met sneakers voor mannen, sneakers voor vrouwen, een sale categorie, een kids, een accessoires en merken. Die maak je ook onder catalogus aan. Het werkt eigenlijk precies hetzelfde als producten. Je kan hier klikken op categorieën en je gaat gewoon weer met het groene plusje je categorieën aanmaken. Je zul je zien dat als je daar de eerste keer op klikt, dan kan je eerst selecteren waar je, of je wilt dat dit een hoofdcategorie is of een subcategorie van een andere categorie. Dan moet je denken aan bijvoorbeeld, je hebt vrouwenkleding en daaronder vallen subcategorieën met broeken, rokken, schoenen, dat zou natuurlijk ook nog kunnen. En je hebt een type. Nou, we hebben drie verschillende categorietypes. We hebben een productpagina. Daarin komen meteen de producten te staan. Dus de klant kan meteen een product, hij gaat bijvoorbeeld naar inderdaad dames en hij kan meteen die rok aan zien en op klikken. Tweede optie is een overzichtpagina. En dat is een overzicht van de verschillende subcategorieën. Je ziet daar niet meteen producten in staan, maar je ziet eerst plaatjes van de verschillende categorieën waar je naar door kan klikken. Dit doe je eigenlijk wij adviseren om dit alleen te doen op het moment dat je een aantal categorieën diep gaat om het overzicht zo groot te houden. Maar je wil eigenlijk natuurlijk dat je klanten zo snel mogelijk op de productpagina komen. Dus dit wordt alleen gebruikt in grote webwinkels. Dan hebben we tekstpagina's. Daar kan je geen producten in toevoegen. Hier komt alleen maar tekst te staan. Als jij bijvoorbeeld een bepaald aspect van je webwinkel wil uitlichten en wat extra informatie over wil geven, zou je dat hier kunnen doen. Hier geef je de titel van de categoriepagina en je slaat hem op en hij komt hier te staan. Hier zie je ook eigenlijk de navigatie, hoe het is opgebouwd. We hebben dus een aantal hoofdcategorieën, mannen, vrouwen, sale, kids en accessoires. En dit is een voorbeeld van zo'n overzichtspagina. Als ik die laat zien, dan zie je dat we hier niet meteen producten hebben staan. Maar eerst nog de keuze maken tussen vrouwen, mannen en kids. Nu hebben we eigenlijk alles wat met de catalogus te maken heeft wel behandeld. Maar je wil natuurlijk ook dat het daadwerkelijk mogelijk wordt voor de klant om het product te gaan bestellen. En om dat te doen heb je een betalingmethode en een verzendmethode nodig. Waar je dit gaat instellen, dit doe je in je algemene instellingen. Klik dus hier op instellingen. En dan zie je hier in de tweede regel de verzendmethode staan. Wij hebben er al één aangemaakt en die staat standaard in iedere webwinkel. Dat is de pakketdienst. Als je klikt op de pakketdienst, kom je op de eerste pagina. En deze is eigenlijk wat minder belangrijk, want... Excuses, er kwam even een onderbreking. Hier vul je wel natuurlijk de belastingtarief van die pakketdienst in en de andere opties. Maar waar het nou daadwerkelijk om draait, is dat de verzendkosten die worden berekend in de checkout zijn altijd gebaseerd op land en op gewicht. Je gaat dus bij het aanmaken van een verzendmethode, klik je welke landen deze verzendmethode mogelijk is. Ga je hier aanklikken. En vervolgens ga je gewichtsklassen bepalen. En in een bepaalde gewichtsklasse valt, anders kan het product niet besteld worden. Je hebt hier dus een gewichtsklasse van 0 tot 10.000. Dus ieder gewicht wat daarin valt, krijgt in de checkout de prijs 5 euro. En alles wat tussen de 10.000 en de 20.000 valt, krijgt in de checkout de prijs 10.000. Om het te voorkomen dat het dus een keer fout zal gaan, is het belangrijk om te zorgen dat dit erg hoog is. Die gewichtsklassen, die kun je dus eigenlijk
mee spelen, want het hoeft niet per se daadwerkelijk iets over het product te zeggen als het product maar in een van de klassen valt. 10.000 zou dus gram kunnen zijn, maar zou ook kilogram kunnen zijn. Als je maar zorgt dat deze zo hoog is dat ieder product ergens invalt. Op het moment dat jij eigenlijk je prijzen wil differentiëren in verschillende landen, kan je het beste verschillende verzendmethoden aanmaken. En daarbij weer verschillende klassen. Dus dan zou je teruggaan. En dan voeg je eigenlijk gewoon een tweede verzendmethode terug. Bijvoorbeeld voor jouw verzendkosten in België. En daar ga je andere gewichtklassen aanmaken. Dit is de manier waarop jij handmatig je verzendmethode gaat toevoegen. Er is ook nog een andere optie in SEO Shop die uiteindelijk eigenlijk veel gemak zal bezorgen. En dat is werken met een integratie of een app om waarbij je verzendlabels en dat soort zaken automatisch worden aangemaakt. Wij zijn geïntegreerd sowieso met PostNL. En die zie je ook onder de instellingen. Zie je PostNL. Stel jij hebt hem, kan je hier gebruik maken. Klanten meteen in de checkout eigenheden hebben. Zoals bijvoorbeeld een track and trace code, een bepaald pakket en een optie waarin jij meteen je verzendlabel kan printen. En dus niet bij het postkantoor in de rij hoeft te gaan staan om het verzendlabel aan te laten maken. Dat scheelt dus weer tijd. En, ja, tijd is natuurlijk altijd geld. Dus dat is een goede optie om te gebruiken. Dit is de integratie van PostNL. En we hebben ook nog een aantal apps waar ik zo meteen even op terug zal komen. Die dan weer verbonden zijn met verschillende verzendpartijen. Waarbij jij kan bepalen dat je bepaalde pakketjes bijvoorbeeld met DHL verzonden wilt hebben. De andere met PostNL en de andere met Bpost voor België. Behalve de verzendmethode is het natuurlijk belangrijk dat er ook een mogelijkheid om te betalen is. En die vind je hier. SEO Shop is sowieso geïntegreerd met heel veel verschillende betaalproviders en daarbij ook betaalmethoden. Die kan je eigenlijk allemaal hier vinden en zijn heel gemakkelijk te activeren. Zorg altijd dat je bijvoorbeeld klikt op de desbetreffende betaalprovider. Alle betaalmethoden die je wil gebruiken activeren en de status op on zegt. Bij iedere betaalprovider heb je ook nog een bepaalde code nodig om daadwerkelijk live te gaan met de betalingen. En die krijg je van de desbetreffende betaalprovider. Op het moment dat je hebt gekozen voor SEO Shop Payments, wordt die automatisch ingevuld. En hoef je je dus verder niet apart voor te registreren. Dat doe je gewoon als je een andere betaalprovider gebruikt. Altijd even wachten op die code. En op het moment dat die is ingevuld, kan je daadwerkelijk starten met je betalingen. Voor de betaalmethode en de verzendmethode, dan komt er een ander belangrijk deel van jouw webshop en dat is natuurlijk hoe die eruit ziet. Het moet er ook allemaal een beetje mooi en aantrekkelijk uitzien. Dus daarvoor hebben wij nog een apart onderdeel genaamd design. Wij hebben het eigenlijk voor jouw gemak zo gemaakt dat we een aantal standaard templates, themes, designs hebben waar zodat jij geen technische kennis nodig hebt om je design mooi te gaan maken. Je ziet hier een overzicht. Ik zal even kort toelichten wat wat is. Die standaard thema's die staan in de Theme Store. Daar kan je dus een design gaan installeren en dat design ga je vervolgens bewerken met de instellingen die hier links staan. Dat zijn niet de algemene instellingen, nee dat zijn de design instellingen. Ik ga eerst even met je kijken naar de Theme Store. Waar al deze verschillende designs in zitten. Je ziet een overzicht. En eigenlijk is het belangrijkste om te weten dat alle thema's responsive zijn. Dat wil zeggen dat eigenlijk de grootte van jouw beeldscherm en de manier waarop jouw webwinkel op is gebouwd, meeschaalt met de grootte van het beeldscherm. Dus op het moment dat jij op een iPad of een ander tablet kijkt, dient jouw webwinkel door qua design iets anders uit te zien, zodat de klant
niet hoeft te scrollen of in te zoomen, maar dat hij alle producten mooi langs elkaar ziet staan en zo ook de kans tot aankoop groter is. Ik zal hier een voorbeeld van laten zien in mijn webwinkel. We hebben hier een design dat ook responsive is, dus op het moment dat ik dit ga verkleinen, zie je dat hij meespringt. Ik hoop dat jullie dat kunnen volgen. Maar in ieder geval, dat is een responsive design. Dit is heel belangrijk, want er zijn zoveel aankopen via mobiele telefoons, iPads, dat je moet eigenlijk meegaan in deze trend. Dat is ook wel meteen weer een voordeel, dat je de mogelijkheid hebt om up-to-date te blijven. Je kan je design eigenlijk vrijwel altijd veranderen. Niet dat dat aan te raden is, want je wil natuurlijk wel een bepaalde look en feel vasthouden. Maar het is niet de bedoeling dat jij na 5 jaar nog steeds hetzelfde design gebruikt. Want dan komt die webwinkel er gewoon verouderd uit te zien. Dus hou deze Theme Store altijd goed in de gaten. En kijk of er iets nieuws bij is gekomen wat jij mooi vindt. Installeer het en ga het eigen maken. Je wil namelijk natuurlijk niet dat jij bijvoorbeeld het thema looks installeert. En dat vervolgens alle 10 andere webwinkels er precies hetzelfde uitzien. Dus je gaat natuurlijk wel je eigen look en feel aan dit design geven. En dat doe je onder de design instellingen waar je net over had. Die vind je hier. Hier heb je allemaal instellingen waarmee je je thema een eigen beeld kan gaan geven. Dus dat wil zeggen kleuren veranderen, lettertypen veranderen, bepaalde functies activeren of deactiveren om het meer eigen te maken. Wat je nu niet moet doen is dit helemaal gaan invullen en vervolgens je design veranderen. Want deze instellingen zijn echt speciaal voor dat ene design. Hou dus ook altijd goed de handleiding van het specifieke design bij de hand als je dit gaat doen. Want deze instellingen verschillen dus op het moment dat jij een ander design hebt ingesteld. Behalve de standaard instellingen hebben we ook nog een aangepaste CSS. Heb je geen verstand van styling en codering, blijf je hier ook inderdaad van af. Want dit is hiervoor dien je verstand van CSS. Een laagje dat je over de code heen gaat leggen, waardoor de styling er anders uit komt te zien. Wil jij bijvoorbeeld een bepaald kleurtje veranderen of een lettertype groter maken, dan zou je dat ook hier kunnen doen. Dat is een laag die je dus over de basiscode van het design heen legt. Design, die kan je ook wijzigen, maar het is belangrijk om te weten dat zodra dat je dit gaat doen, dat je dan niet kan terugdraaien en je dient hier HTML kennis voor te hebben. Dat vind je hier in de template editor en hier kan je een heel customized design mee gaan maken. Zoals ik al zei, er zijn talloze partners van SEO Shop die hierbij kunnen helpen, maar ga je niet zelf inzitten op het moment dat je hier geen verstand van hebt, want dan kan je eigenlijk je webshop gaan verpesten. En dat hebben die standaard designs niet voor niks gemaakt. Dus ga vooral daarnaar kijken. Verder zien we hier de headline staan. Deze staat apart, omdat vrijwel ieder design sowieso die hoofdbanner op de homepage heeft. En dat is de headline. Die kan je hier heel gemakkelijk toevoegen. Ook weer met het beroemde groene plusje. En dat zijn dus de homepage. Ik ga even terug naar het design menu. En dan zien we dat we nog een mobile commerce hebben. Die wil ik ook nog even uitlichten. Dit is een extra verkoopkanaal. Die zit in ieder pakket van SEO Shop. Dus heb jij een Facebook pagina. Sorry, het is een Facebook commerce. Excuses. Heb jij een Facebook pagina. Ga dan ook deze app gebruiken. Want het is gewoon een extra verkoopkanaal waarin jij je producten kan gaan uitlichten op je Facebook-page. Dit is inclusief checkout, dus de klant kan daadwerkelijk afrekenen in jouw Facebook-pagina. Nou, hartstikke leuk. Wil je dit gaan installeren? Kijk altijd even goed in onze handleiding hoe dat werkt. Producten voor pagina en categorieën voor pagina. In ieder thema kan je handmatig instellen welke producten je op de voorpagina wil uitlichten en welke je categorieën je op de voorpagina wil uitlichten. Het werkt hetzelfde als de tekst eigenlijk. Op.
En dan staat die niet meer op mijn voorpagina. Zo werkt het hetzelfde met de categorieën. Excuses als jullie niet meteen zien wat ik doe, want ik krijg het idee dat er enige vertraging in zit. Goed, ik ga nu de apps... Wat deze app bijvoorbeeld doet, die zorgt ervoor dat een verlaten winkelwagentje... Eén ogenblikje hoor. In ieder geval, die app zorgt ervoor dat op het moment dat jouw klanten tijdens de bestelling afvoeren, alsnog een e-mail krijgen om de bestelling af te voeren. Dat zijn van die dingen die uiteindelijk van je omzet in de volgende seminar een aantal apps wat specifieker uitlichten. Laatste en ja, natuurlijk hartstikke belangrijk is dat je ook uiteindelijk de tools in SEOshop weet te gebruiken. En als je ergens niet uitkomt, weet waar de uitleg daarover staat. Nou, je hebt hier aan de linkerkant heb je een helpknop waarin je in onze handleiding komt. Waar je in principe alle functionaliteiten van SEOshop kan vinden. Op het moment dat je dat dan nog niet uit ticket service contact met hier en je voegt een ticket in en daar wordt zo snel mogelijk op gereageerd. Mijn collega Jasper zal het nu even gaan overnemen. Die gaat wat vertellen over de marketing, conversie in de webwinkel. Oké, Sjoek, bedankt voor het eerste stuk over de back-office. Ik ben zelf Jasper Dekker, productspecialist. Even kort over mezelf voordat ik inzoom over het marketinggedeelte. Ik heb zelf gestudeerd aan de HES, Hogeschool van Amsterdam. Hogeschool van Economische Studies, Commerciële Economie, HBO-studie en later nog doorgestudeerd aan de Erasmus Universiteit Marketing Management. SEOshop en in mijn vrije tijd vind ik het bijvoorbeeld erg leuk om naar series te kijken en vandaar die volgende plaat erbij. Ik zal verder inzoomen op de verwachting, een beetje verwachtingsmanagement voor een webshop, de marketingactiviteiten, niet alleen online maar ook offline waar je aan kunt denken. En dit schema zullen we straks nog een keer terugzien. Allereerst is het van belang om te weten dat wij een hele duidelijke relatie zien tussen tijd en succes. Dagelijks spreek ik beginnende webwinkeliers telefonisch een uurtje gefilterd. En mocht ik u nog niet hebben gesproken, dan zou het kunnen dat het nog komt. En het gaat eventjes om het feit dat webwinkeliers een hoop orders verwachten, maar bijvoorbeeld maar 2 uur per week in de webshop kunnen en willen stoppen. Ik geef eigenlijk altijd aan, hoe meer tijd u stopt in de webshop, des te groter de kans op succes. We hebben ook diverse klanten die dit dagelijks nog maar eens bewijzen. Dus denk eraan hoe u zo goed mogelijk, hoe maximaal mogelijk de tijd in de webshop kunt stoppen. Verder is van belang, en daar gaat eigenlijk met name deze presentatie wat betreft marketing over, de vindbaarheid driehoek, content,
linkbuilding plus uiteindelijk activiteiten van klanten voorstaan. Alle content die je vult, waar mijn collega Sjoeke natuurlijk al iets meer over aangaf in de back-office, daarbij dien je goed na te denken wat werkt in de zoekmachines voor Google om uiteindelijk goed vindbaar te worden. En naast dat je goed vindbaar straks bent, dien je natuurlijk ook de bezoekers op je webshop om te zetten in uiteindelijk kopende klanten. Nou, bij linkbuilding kun je denken aan dat je actief bent met je webshop domein op andere sites bijvoorbeeld. Dus zorg ervoor dat je meer links in Google opbouwt. En op het moment dat je dat op kwalitatieve linkbuilding ook doet, dan kun je ervoor zorgen dat uiteindelijk veel klanten naar jou toe kunnen gaan komen. En dat je uiteindelijk in Google hoger bent. Klanten, dat wil met name zeggen dat je niet alleen zeg maar bezoekers op de webshop krijgt, maar uiteindelijk ook echt daadwerkelijk klanten die bij jou gaan kopen. Nou, ik heb een bewezen planning eerste jaar voor een webshop om die succesvol te maken. En dat is eigenlijk in een eerste jaar van een webshop waar je allemaal aan kunt denken. Mijn collega die heeft in de back-office gezien wat van belang is. Denk bijvoorbeeld bij de eerste 3 maanden aan het design in de teamstore die mijn collega liet zien. Een van de eerste zaken wat ik u aanraad om mee te starten. Verder is het van belang de content die je vult, om die op een goede manier te vullen. Je zou bijvoorbeeld woorden kunnen gebruiken die je van tevoren even analyseert. Een tool daarvoor, een handige tool, is bijvoorbeeld Google AdWords Keyword Planner. Kom ik zo nog even op terug. Daarnaast is het van belang dat je zo snel mogelijk de koppeling van de domeinnaam gaat doen. Zeker voor nieuwe webshops, want het duurt 4 tot 6 weken voor een nieuwe domeinnaam om überhaupt gevonden te worden in Google. En op het moment dat je al een bestaande domeinnaam hebt en je hebt al wat vindbaarheid opgebouwd in Google, denk even aan de redirects. Nou, redirects is een technische term. Ik haal hem even kort aan. Er staat in de handleiding overigens stap voor stap hoe je een redirect instelt. Een redirect wil eigenlijk zeggen dat je een domeinnaam A van de vorige software verwijst naar de nieuwe software op domeinnaam B. En het kan zijn dat bij domeinnaam A er net even een andere domeinnaam, een andere link stond dan bij de nieuwe webshop software. Vandaar dat de redirects moeten worden ingesteld en waarin je dus eigenlijk de bezoeker van de zoekende producten of categorieën verwijst naar de nieuwe softwarepagina. Nou, lees hiervoor even de handleiding mocht je hier wat meer informatie over willen. Ik wil er nu niet te lang meer bij stilstaan verder. Betaal- en verzendmethode. Belangrijk is dat je goed nadenkt over welke betaal- en verzendmethode je al welke je wilt. Mijn collega liet net al even zien waar je deze kan instellen. Betaalmethode kan bijvoorbeeld zijn CSShop Payments, waar je hele scherpe tarieven hebt, waar je 5 euro maandelijks voor betaalt. Maar er zijn ook diverse andere integraties. Dus kijk even wat voor u interessant is. Er zijn bij ons klanten die bijvoorbeeld met CSShop Payments onder licentiekosten ruim terugverdienen. Zoek er veel aan hoeveel orders je gaat draaien uiteraard. De activatie van statistieken voor bijvoorbeeld Google Analytics en Google Webmaster Tools raad ik u aan. Deze vind je ook onder algemene instellingen waar ook bijvoorbeeld de betaal- en verzendmethoden stonden. In de handleiding staat stap voor stap weer hoe je deze kan vinden. En de handleiding vond je onder Mijn Account Klantenservice in de backoffice. Verder raden we u aan ook een blogfunctie. Content is heel erg van belang, zoals ik in een vorige slide eigenlijk al aangaf. En blogfunctie is, ja, zou je kunnen stellen, een gezicht achter een webshop. Daarbij keurmerken is van belang om daar ook een bepaalde betrouwbaarheid mee uit te stralen. Social media activatie en linkbuilding, wat we eigenlijk hiervoor al aanhaalden. Nou, als je dit kun je ook in de komende maanden gaan doen. Ik heb bij de volgende maanden ook nog wat meer zaken gezet. 4 tot 6 maanden kun je denken aan offline en online marketing. Zoom ik zo nog wat verder op in. Doorgaan met linkbuilding, conversieoptimalisatie en het starten van een nieuwsbrief. We hebben voor de nieuwsbrief bijvoorbeeld een mooie app in de App Store en dat heet Mailchimp. Verder in de periode 7 tot 9 maanden kun je denken aan loyaliteitsprogramma's, ook denken aan betaalde marketing.
Betaalde marketing zou je ook meteen mee kunnen starten, maar over het algemeen zeggen we, starten niet direct mee om eerst even je webshop goed te werken te krijgen, helemaal te optimaliseren en dat je ook organisch vindbaar wordt. En op het moment dat je betaalde marketing uiteindelijk gaat stoppen in je shop, is het uiteindelijk ook wel prettig dat je zo goed mogelijk weer dat geld ook dient terug te verdienen. 10 tot 12 maanden. De laatste periode van het eerste jaar kun je nog denken aan content optimalisatie. De eerste zoekwoorden die je hebt gebruikt, misschien werken die na 10 tot 12 maanden niet zo goed meer. Dan kun je daar nog een keer analyse van maken. En je kunt je webshop personaliseren naar diverse apps die wij hebben in de webshop. In de App Store. We gaan even inzoomen eerst op online marketing en offline marketing. Wat online marketing kanalen. Nou, hier is het schema. We beginnen even met je. Hoe krijg je meer bezoekers in de webshop? Nou, wat belangrijk is de optimalisatie voor de zoekwoorden en ook de blog. Belangrijk voor een goede positie is dat je nadenkt over zoekwoorden in de URL. Mijn.nl als mensen op zoek zijn naar riemen. Verder is het ook van belang dat je erover nadenkt bij zoekwoorden in de tekst. Dat je bepaalde woorden herhaalt in teksten, zodat het zich logisch verhoudt in de tekst. Dus de analysewoorden die goed ranken. Zorg ervoor dat je daar ongeveer houdt aan 3-4% en dat de woorden niet veel vaker voorkomen, want het moet wel een soepel lopende en lezende tekst zijn. Verder is van belang zoekwoord in de titel. Catchy titel is van belang ook weer hierbij. Mijn collega heeft net al even aangegeven, korte titel, lange titel, waar je deze kunt neerzetten. De metatitel, metadescription en metazoekwoorden. Dit wil eigenlijk zeggen specifiek ook voor de zoekmachines, titels en description, omschrijving en zoekwoorden. Vul deze ook gewoon goed in. Je hebt een tabblad algemeen en je hebt een tabblad SEO. En in het tabblad SEO is met name zie je deze velden. Je ziet ook op categorieniveau kan je deze terugvinden. Zorg ervoor dat je deze ook gewoon goed vult, want het staat anders niet netjes als je deze velden niet hebt gevuld voor je webshop. Wat verder van belang is, en dat is lastig voor beginnende webwinkeliers, is de autoriteit van een domein. Een bestaande domeinnaam die al een paar jaar bestaat, die rankt beter dan een nieuwe domeinnaam. Dus dat heeft te maken onder andere dus met de leeftijd van een domein. Dus zorg ervoor dat je bijvoorbeeld dus ook een linkbuilding doet naar, dat is eigenlijk het volgende punt die er ook staat, naar domeinen, maar ook van domeinen met autoriteit. Het zou geweldig zijn als je het voor elkaar krijgt, dat je bijvoorbeeld op nu.nl misschien wel een verwijzing krijgt naar jouw domein. Je kunt je voorstellen dat het veel bezoekers oplevert. Nou, lukt het je ook om die bezoekers nog tot klanten om te zetten, dan duurt het helemaal goed voor de vindbaarheid. Nou, ik haalde deze al net al even kort aan in mijn verwachtingsmanagement voor het eerste jaar. Dit is de AdWords Keyword Planner. En we hebben een collega inmiddels die had pas ooit een webshop gestart in houten zonnebrillen. Wat voor hem bijvoorbeeld een idee was, is om de, uiteraard de woorden houten zonnebrillen kopen, bijvoorbeeld te gaan toevoegen. En hier heeft hij dat gedaan, even getypt. En dan zie je eigenlijk wat de gemiddelde maandelijkse zoekopdrachten zijn en hoe hoog de concurrentie is. Zo kun je dus stellen dat als je kijkt naar de zoekopdrachten, dat houten zonnebril een hele goede is. Er wordt veel gezocht, houten bril ook. Maar de concurrentie, daar zit wel een verschil tussen. Dus je zou dus kunnen stellen, als je je wil onderscheiden ten opzichte van concurrentie, dat je misschien eerder kiest, nu in dit geval voor houten bril, ten opzichte van de concurrentie. Maar dan wordt wel minder op gezocht. Nou, dat is even een afweging op welke manier, welke woorden jij wil gaan gebruiken voor jouw webshop. Andere vorm van goede marketing voor de webshop is een blogfunctie. Onderwerpen waar je over kunt bloggen, dat kun je gewoon vragen aan je klanten bijvoorbeeld. Daar heb je diverse social media kanalen voor. Belangrijk bij een blog
is eigenlijk dat mensen van tevoren, voordat ze een blog gaan lezen, een blog gaan screenen. En dat ze gewoon heel snel eigenlijk doorheen lezen. Dus wat dan van belang is om ze snel even door de blog alvast te kunnen laten lezen, is een catchy titel, goede subkoppen en mooie afbeeldingen. Dat mensen eigenlijk in een paar seconden al zien waar dit blog over gaat. En als het dan interessant is, dan gaan ze het vervolgens lezen. Ook een erg belangrijke zaak is, wees niet commercieel. Een blog heeft een ander doel eigenlijk, hè, wat ik al aangaf, het kan bijvoorbeeld een gezicht zijn achter een webshop. Dus wees bij een blog niet commercieel, maar zorg ervoor dat je bij een blog gewoon realiseert dat het een ander doel heeft. En dit is in dit geval bijvoorbeeld vindbaarheid vergroten. Andere idee is ook bijvoorbeeld deel je kennis en maak het waard te delen. Je kunt bijvoorbeeld met je webshop, als je veel kennis hebt bijvoorbeeld van motoren, dan kun je daarin bijvoorbeeld kennis delen. Dat is weer een ander doel dan een commercieel doel voor een blog. Verder, je kunt ook een call to action mogelijkheid toevoegen aan je blog. Dat kan zijn dat mensen je kunnen aanmelden voor de nieuwsbrief. Ze kunnen zich aanmelden voor Twitter of Facebook, zodat je meer volgers krijgt. Nou, mocht je meer tips willen, ga dan even naar de site goingswriter.com/blogging, koppelteken tips. Verder raad ik u aan om ook eens te kijken voor links naar de webshop. Je kunt dan denken aan extern bloggen, vergelijkingssites en fora. Lukt het je en om ook op externe blogs te schrijven? Onze marketing en content manager, die heeft ooit ook op een extern blog geschreven. Dan kun je dan ook een bepaalde expertstatus ook weer ontwikkelen. En dit is hier een voorbeeld wat we hier zien. En je kunt ook hier zo in contact komen met je doelgroep. Klanten die vervolgens hier weer op reageren. Die zien op een gegeven moment jou veel op bepaalde onderwerpen reageren. Die krijgen ook een bepaalde betrouwbaarheid en vertrouwen in je. En op die manier gaan ze eens kijken, hey, hier is deze meneer, wat biedt hij aan? Nou, dit gaat in dit geval over e-commerce. Dat is interessant en misschien dat je wel uiteindelijk bij ons een demo webshop start. En wie weet, over een paar maanden heb je misschien wel een succesvolle webshop. Verder is ook een andere zaak, is natuurlijk altijd om gewoon simpel te googlen. Kijk eens op google.nl, gewoon simpel, hoe doen anderen het? We hebben hier een student, Sebastian, daar hadden we het net over. Die is inmiddels werkzaam nu bij ons. En die wilde houten zonnebrillen kopen. Nou, wat hier heel sterk aan is, zijn een paar zaken wat jou opvalt. En dat is belangrijk voor een goede positie, dat gaf ik net al aan. Je ziet bijvoorbeeld in de titel, je ziet eigenlijk wat rood omlijnd is, zie je bovenaan in het tabblad. Je ziet ook in de URL, houten zonnebrillen, houten zonnebrillen, houten zonnebrillen. En je ziet het ook weer hier in de titel bij het nieuwsartikel. Vervolgens zie je het ook weer in de eerste alinea terugkomen. Dus diverse plekken waar je dit allemaal ziet. En dat is allemaal van belang, herhaling van een bepaald woord, om goed terug te komen in de vindbaarheid in het artikel. Nu dichtbij is een gratis nieuwspagina waar het artikeltje is opgepakt. En nou ja, op deze manier kun je is een mooie combinatie van linkbuilding en vindbaarheid voor de webshop. Nou, dit is eigenlijk wat je bij de vorige pagina op dichtbij.nl allemaal weer terug ziet, goed ziet terugkomen. Met name waar het is bovenom draait, is goede content voor de webshop. Vergelijkingssites is een andere mogelijkheid waar je op actief kunt zijn met je webshop. Op het moment dat je denkt aan beslis.nl bijvoorbeeld, daar zitten dagelijks wel 450.000 dagelijkse bezoekers op. Daar zitten dan wel heel veel shops op, wel veel concurrentie, maar je kunt eigenlijk door deze drie top 3 in Nederland, kun je al binnen eigenlijk een korte tijd, kun je heel veel bezoekers dagelijks in ieder geval al bereiken. Andere mogelijkheid is ook marktplaats.nl, daar hebben we ook een integratie mee. Dagelijks 1,3 miljoen bezoekers. En ja, wat even goed is om te realiseren, 40% van de marktplaats bezoekers die zoekt naar nieuwe producten. Nou, en dit is voor jou, kan dit interessant zijn. Als je ook van een 50 euro topadvertentie maakt, dan kun je ook echt opvallen. Gaat dan om kost per klik, of de positie op basis van klikprijs en klikpercentage. Andere manier van linkbuilding, dat is webwinkelforum. En mocht je geïnteresseerd zijn,
en diverse fora waar Assen heeft heel erg, die is heel erg actief op motorforums bezig geweest en heeft op die manier ook een expert status ontwikkeld. Dus kijk voor welk forum voor jou interessant kan zijn. Misschien dat er wel meerdere forums voor jou kunnen zijn waar je actief kunt zijn om hoger te komen in zoekresultaten. Daarnaast is ook webwinkelforum.nl kan interessant zijn. Je hebt ook highlevel.nl, webwinkelsoftware.nl is forum, ons forum. En we kunnen elkaar spreken en forums kunnen starten. Andere belangrijke link. Dat zijn bijvoorbeeld startpagina.nl. Je hebt ook een site dmoz.org, een internationale mogelijkheid voor je links op te zetten voor linkbuilding. En je hebt ook een site dat heet aref.com, daar kun je aanmelden en dan kun je eens zien op welke manier eigenlijk waar de artikelen kunnen worden opgevonden. Dus waar komen bepaalde artikelen vandaan, hoe heeft iemand anders dat gedaan? En op welke manier kan je dat dus eventueel ook, je leert hier eigenlijk van anderen hoe ze uiteindelijk die links zijn ontstaan. En misschien is dat wel weer een inspiratiebron voor jou om uiteindelijk zelf ook die manier die links te gaan doen. Mocht je nog meer SEO en linkbuilding tips willen, dan heb je nog de site webknows.org of de site pointblankco.com. Kijk hier nog eens rustig mocht voorbeelding tips. We gaan naar het tweede stuk van het schema. Dan gaan we het hebben over meer conversie naar klanten, conversieoptimalisatie. Nou, belangrijk is, dat gaf ik net al even kort aan, het activeren van Google Analytics en Google Webmaster Tools. Deze staan dan in je back-office onder algemene instellingen. We hebben ook een whitepaper, die kun je terugvinden onder seoshop.nl/resources, onze homepage zeg maar, en dan bovenin de resources. En daaronder staan onze e-books en whitepapers. En daarin staat eigenlijk stap voor stap hoe je Google Analytics kunt gebruiken. Webmaster Tools is weer een andere tool, daarin kun je je sitemap kun je uploaden en kun je gezien welke pagina's goed ranken en welke pagina's minder goed ranken. En zo kun je weer gaan fine-tunen om je webshop te optimaliseren voor de vindbaarheid. Wat verder van belang is voor de webshop, is dat je goed nadenkt over de conversieoptimalisatie. Hierbij, in dit voorbeeld bijvoorbeeld het voorbeeld van vertrouwen. Je kunt bijvoorbeeld de unique selling points vrij duidelijk prominent op de webshop neerzetten. Je kunt ook aangeven voor de klantenservice op welke tijden je bereikbaar bent en op welk nummers je kunt bellen. Vrij opvallende kleur, overigens qua kleur. Zo'n button, dat kom ik zo nog even kort op terug. Wat ook altijd een goede mogelijkheid is, is klantenbeoordelingen. We hebben hier bijvoorbeeld een Kio review staan. Deze Kio reviews die hebben we ook staan in onze App Store, onder algemeen App Store. Zo hebben we het ook bijvoorbeeld over keurmerken, een bekend keurmerk is Thuiswinkel Waarborg. Het is wel een iets duurdere keurmerk, maar goed, als je goede betrouwbaarheid wil uitstralen en je bent professionele webwinkelier, dan praten we niet over de kosten, maar uiteindelijk wat het zich oplevert. Nou, hier rechts zie je nog, ook nog een voorbeeld van Jotpo. En dit zijn dan weer reviews van echte shoppers, zoals het er bovenaan staat, voor webwinkelier. Andere belangrijke zaak voor conversie is keuzevrijheid. Wat je wel eens ziet op bepaalde sites is dat je maar één betaalmethode hebt. En dat ja, is eigenlijk heel zorgelijk. Zorg ervoor dat je meerdere betaalmethoden gewoon aanbiedt. Hier straal je gewoon een bepaald vertrouwen mee uit. Dus zorg er gewoon voor dat je dit op een goede manier doet. Binnen Nederland is bijvoorbeeld Ideal een bekende betaalmethode. Richt je ook op België, denk dan aan Booncontact, Mr. Cash bijvoorbeeld. Richt je op Duitsland, denk dan aan Sofort Banking. En zo dien je voor elk land goed na te denken over je betaalmethode. PayPal en creditcards, bankoverschrijving, misschien ook wel het betalen in cash, dat mensen bij je komen afhalen in de winkel, zouden er kunnen nadenken over. En een moderne betaalmethode is Afterpay, dus kijk hier nog eens rustig naar dat je stap voor stap goed bezig bent, in dit geval voor de webshop software, dat je goed nadenkt over alle mogelijkheden voor in dit geval de keuzevrijheid voor de klanten. Andere belangrijke is ook bijvoorbeeld Pazel. Pazel is een logistieke partij en die zorgt ervoor dat je ook verschillende bezorgkeuzemogelijkheden hebt, DHL, TNT en zo zijn er nog diverse partijen wat je kunt gebruiken via Pazel.
Dus ook een goede logistieke partij is van belang, een keuzevrijheid bijvoorbeeld voor de webshop. Nou, een andere belangrijke is ook aantrekkelijkheid. We hebben hier twee foto's gedaan waar bijvoorbeeld mensen in zijn verwerkt. Aantrekkelijke foto's kunnen bijvoorbeeld zijn foto's met mensen. Maar waar het ook met name om gaat hier, we zien wel eens foto's die even snel zijn gemaakt. Zorg dat je een professionele uitstraling hebt in je foto's. Sommige mensen die zijn daar wat gemakkelijk in, maar besef dat als je zelf ook iets koopt bij een goede webwinkel, dat je ook gewoon goede kwalitatieve foto's wilt zien voordat je iets koopt. Dat heeft ook weer te maken met een bepaalde uitstraling. Nou, ik gaf het net al even aan, de kleur van een knop, dat is ook met name van belang. We zien hier vier verschillende grote partijen en elke partij doet het weer even op een andere manier. We noemen dit call to action buttons. Elke knop heeft een bepaalde opvallende kleur waarop mensen wel of niet klikken. Dit werkt ook psychologisch, dus denk er eens goed over na welke kleuren voor jullie goed zijn in de webwinkel, zodat die wel opvalt. Als je wil dat mensen bijvoorbeeld iets kopen, dan moet je het wel in je winkelmandje zetten. Maar als de kleur van je winkelmandje misschien zo opvallend is, dan zou het wel eens kunnen dat je daardoor misschien straks orders gaat verliezen. Dus zorg ervoor dat hij er goed op, dat hij er goed uitspringt. Nou, we hebben nog één stuk van het schema, de retentie van klanten. Bestaande klanten behouden. Mogelijkheid is bijvoorbeeld spaarprogramma's. We hebben hier bijvoorbeeld over de app Loyalty Line. Loyalty Line, daarmee kunnen klanten punten sparen. Die punten die kunnen ze op een gegeven moment weer inleveren voor kortingsbonnen. En zo kun je bijvoorbeeld sparen tot wel 15 euro korting. Of een ander bedrag, net wat je instelt. Dat kan weer ervoor zorgen dat klanten niet één aankoop doen, maar misschien wel meerdere aankopen bij. Andere app die we hier zien is bijvoorbeeld Just Uno. Mensen die kunnen hier dan een e-mailadres invullen, kunnen ook een Facebook like doen, een Google Plus, zo kun je dus via allerlei social media kun je het ook gebruiken. En op deze manier kun je mensen meteen ook korting geven op hun producten. Het is vrij snelle actie en ook voor jouw klanten is dit meteen interessant en voor jouzelf als webwinkelier kan dit ook erg interessant zijn. Nieuwsbrief, dat is de app Mailchimp. Binnen 2 à 3 minuten kun je al talloze e-mails versturen. Dat is de app die wij hiervoor hebben. Naast online kanalen wil ik het ook nog even met u hebben over offline marketingkanalen. Wat je bijvoorbeeld zou kunnen denken aan is dat je actiever wordt met je, niet alleen je webwinkel online, maar dat je ook eventjes fysiek een daadwerkelijke pop-up store opent. Korte tijdelijke winkels die je dan kunt openen. Nou, en, hier zijn diverse sites voor meer informatie ook en hoe andere mensen dit doen. Kijk bijvoorbeeld op www.thepopupclub.nl of sazoon.nl, popupsquare.com. En daar zie je meer informatie over hoe anderen dit doen. Je ziet momenteel dit in Amsterdam, zie je dit veel. Andere mogelijkheid ook voor meer informatie, maar ook voor reclame te maken voor je webshop is gewoon beurzen. Je kunt ook bijvoorbeeld op beurskalender.be zien welke beurzen actief zijn. En je hebt ook bijvoorbeeld diverse markten waar je ook actief op kunt worden voor je webshop om misschien wel nieuwe leveranciers te vinden voor jouw webshop of misschien nog wel meer kanalen om met je webshop beter gevonden te worden. Dus ik raad je ook zeker aan om dit soort mogelijkheden op te pakken. Nou, grote partijen zoals een bol.com, die gaan ook samenwerkingen aan. Gewoon die gaat bijvoorbeeld ook een samenwerking aan. Waarom zouden jullie dat niet doen als webwinkelier? En op deze manier kun je ook weer beter gevonden worden. Dus een combinatie met bijvoorbeeld Hermes voor tanken, dat wordt hier even genoemd als voorbeeld. Dus kijk voor u wat mogelijkheden zijn met grote partijen, wat misschien wel interessant voor u kan zijn. Nou, we noemden deze sites en hebben er een paar van genoemd. Kijk ook eens bijvoorbeeld op LinkedIn, Groes. Mocht je bijvoorbeeld een bepaald onderwerp hebben waar je veel informatie van weet en je kunt hier ook actief worden voor meer informatie, dan is LinkedIn Groups een van de mooie plekken waar je op deze manier actief kunt worden voor goede marketing voor de webshop. En Webshop Wednesday Day is ook een interessant evenement. Ik zou zeggen, Google dit eens en zul je hier wat meer interessante informatie over vinden. We hebben nog een voorbeeld van een van onze klanten van het eerste uur. En dat is Smart van Hoesjes. En Smart van Hoesjes heeft ook, je ziet er hier een tekst ook kort over. Ik weet niet of iedereen het goed kan lezen. We starten zo'n 2 jaar geleden bij SEO Shop.
Nou, dat is, inmiddels is het alweer 3 jaar. Want het artikel is nu een jaartje geleden gepost op Sergio.nl. Dat is een mooie linkbuilding ook. En dat is een van onze klanten die al vrij succesvol is. Dus mocht jullie dit blog willen lezen en misschien wel samenwerking op de Sergio.nl aangaan, kijk eens of dit interessant kan zijn voor elkaar. www.sergio.nl/blog/webshop koppeltegen smartphones. Nou, we geven nu in dit webinar een hoop informatie, maar we hebben nog veel meer informatie voor u toegankelijk. Mocht je bijvoorbeeld de webwinkelcursus nog een keer willen luisteren, er staat op onze site seoshow.nl/resources, er staat onder het kopje webwinkelcursus staat een oudere webwinkelcursus die je nog terug kunt vinden. We zullen ook nog even kijken of we deze weer kunnen uploaden daar. Verder kun je hier ook onder e-books en whitepapers kun je nog diverse whitepapers vinden. Deze blauwe vierkante, deze rechterhoek die we hier hebben neergezet. Hoe kun je bijvoorbeeld hoger komen in Google. Daarbij zijn er ook webinars die nog aankomen. Zo komt er binnenkort een logistieke webinar aan. Dus mocht u geïnteresseerd zijn, kijk zeker hier. Nou, wat van belang is, daar wil ik eigenlijk nog even kort bij stilstaan. Google die verandert eigenlijk continu de zoekfunctionaliteit. In 2011 bijvoorbeeld zijn er 538 verbeteringen doorgevoerd in de zoekfunctionaliteit. Mijn collega Schoeker die gaf net al even aan dat alle thema's responsive zijn. Wat momenteel bijvoorbeeld erg belangrijk voor Google is dat alle thema's, dat alle webshops en websites die mobile vriendelijk zijn. Dat is eigenlijk pas een update wat ze vanuit februari 2016 is aangekondigd en wat ze nu hebben doorgevoerd. Dus mocht u geïnteresseerd zijn, dit is echt de bron van het eerste uur, support.google.com/webmasters. Uiteraard zijn er ook diverse sites die hier informatie van overnemen, maar goed, ik wil dit kort eventjes hebben benoemd ook voor u. Verder wil ik u wijzen op de conferentie die we gaan aanbieden woensdag 28 oktober in Jaarbeurs Utrecht. Dat staat voor meer informatie ga naar de site seoshow.nl/connect. En wat misschien wel leuk is om even te melden. Ik heb voor jullie, omdat jullie nu bij dit webinar zijn, heb ik ook een site die ik straks even zal posten. Nog voor deze webinar. En dan kunnen jullie voor aanmelden. Dan krijgen jullie 2 gratis kaartjes. Mocht je die nog niet hebben, dan krijgen jullie bij deze of later nog via de mail. Ik ga jullie voor aanmelden. En op die manier kun je dan 2 gratis kaartjes krijgen. Dus dan hebben jullie die ook alvast eventjes gezien. Dan is het nu tijd voor de vragen en de antwoorden. Sjoek en ik zullen dit gezamenlijk oppakken. Dus we zullen de vragen er even bij pakken. Ik zal eerst even voor het oplezen en dan zullen we deze proberen zo goed mogelijk te beantwoorden. Ook vragen? Moet ik in de hoogte schrijven? Eerste vraag is, kan ik dit webinar later ook bekijken? Ja, nog even voor de duidelijkheid, de vraag was, kan ik dit webinar ook later bekijken? Ik gaf het al even aan aan het einde van de presentatie. Ik zal hem wellicht in onze volgende sessions dat aan het begin gaan vertellen. Dit webinar, we gaan proberen om deze even op de site webwinkelcursus.nl neer te zetten. Daar staat hier nog wel ook een wat oudere versie. En dat is wel het invalstreven voor dit webinar. Dan gaan we door naar de volgende vraag. Mocht u nog vragen hebben, geef deze gerust nog even door, dan behandelen we die. En dit is eigenlijk een vraag meer voor Sjoeke. Sjoeke, de vraag is, hoe verhouden de tags zich tot de metatags? En word je afgestraft als je te veel tags hebt van beide? Er is zeker wel een verschil tussen de tags en de metatags. De tags waar ik het over had zijn producttags en die gaan voornamelijk over je conversie. Dus die gaan er niet voor zorgen dat jij zo meteen beter vindbaar wordt in de zoekmachine, maar die zorgen ervoor dat als jouw link erbij komt te staan, in de resultaten, en ze klikken daarop, dat ze daadwerkelijk meteen bij de juiste producten terechtkomen. Dus meer een navigatie in je webwinkel heen.
Dat is anders bij de meta-tags, want dat zijn eigenlijk ja, woorden die er echt voor zorgen dat je beter vindbaar wordt in de zoekmachine. Nu is het zo dat die meta-tags momenteel door Google niet heel erg veel worden gebruikt om te kijken of je relevant is voor de zoekopdracht. Maar voornamelijk is het belangrijk dat jij deze woorden die je hier zou invullen toevoegt in je inhoud Nederlands. Want dit is wel de tekst die door Google geschikt wordt om te kijken of jij relevant bent voor de gegeven zoekopdracht. De meta-description daarentegen, die is wel heel belangrijk om in te vullen. En dat is eigenlijk dus ook een korte samenvatting van jouw product. Die je vindt onder het tabblad SEO. En ja, dit is dus de samenvatting van het product die je aan de achterkant, noem ik het maar, van de webshop kan ingeven en die wel door Google wordt herkend. Oké, okay, volgende vraag. Is weer een voor jou. Vraag is, wat betreft de afbeeldingen, deze worden automatisch qua naamstelling gewijzigd in producttitel. Heeft op de achtergrond de originele bestandsnaam nog effect? Met andere woorden, is het veranderen van de toegevoegde waarde, is het veranderen van de naam, denk ik wat die woord bedoelt, van een foto van toegevoegde waarde voor Google? Nee, dat heeft inderdaad geen toegevoegde waarde voor Google. Wij laden jullie productafbeeldingen op een aparte server in, maar die worden niet ingeladen op titel of bestandsnaam. Dus daar hoef je verder geen aandacht aan te besteden. Nou, je merkt dat er goede vragen worden gesteld. Volgende vraag is, moeten de trefwoorden allemaal in een aparte tag? Of kunnen ze ook bijvoorbeeld per 5 gescheiden worden door een komma en dan in 1 tag verwerkt worden? Het is de bedoeling dat je met tags inderdaad echt nadenkt wat een exacte zoekopdracht van je klant kan zijn. En dat het ook overeenkomt met de woorden die jij dus waar je op target, laat ik het zo zeggen. Dus op het moment dat jij allemaal losse woorden gaat ingeven in 1 tag, blauw, komma, schoen, komma, is dat niet echt de manier waarop tags werken. Je zou dan blauwe leren schoen, dat is iets waar jouw klanten op zouden kunnen zoeken. En dat kan je dus daadwerkelijk met zo'n zoekwoordenanalyse ook terugvinden. En dat is de bedoeling dat jij de woorden die je dus in jouw inhoud Nederlands verwerkt, die relevante zoekwoorden, dat je die aanmaakt als tag, zodat als jij op die woorden hoog gaat indexeren en ze klikken op jouw link, ze ook meteen bij de producten terechtkomen die gerelateerd zijn aan die zoekopdracht. Nou, ik denk dat dat helder was. Ik heb er zelf nog een kleine aanvulling ook op in onze handleiding. Via MyAccount Content Service kom je daar onder andere. Dan kun je ook bijvoorbeeld even intypen bij het zoekveld op SEO. Daarin heeft een collega van ons heeft nog duidelijk ook een voorbeeld wat je bij SEO tablet kunt invullen. En daarin gaat het ook om wat je wel en niet moet scheiden door comma's en waar je de tekst moet verwerken. Mocht onze uitleg niet helemaal duidelijk zijn, kun je daar ook op terugvallen. Dan gaan we door naar de volgende vraag. Dit gaat om de opties. Kan je het lezen? Ik zie dat de vraag die binnenkomt nu is, ik heb de opties filters aangeschaft. Echter, deze heeft een beperking van 6 filters. Is dit te vergroten? Ja, dit is inderdaad een platformmatige limiet, dat zo is ingesteld door onze developers. En dat is niet te verhogen. Dit is ook gedaan met een reden dat filters gewoon heel erg zwaar zijn en ook voor onze services. Dat is een limiet dat gewoon is vastgesteld en dat niet te verhogen is. Tabblad SEO niet doorgenomen. Misschien wil je hem zelf even voorlezen. Een terechte vraag. Je staat het tabblad SEO is niet doorgenomen. Dat ben ik inderdaad vergeten. Heel erg stom. Bij algemene omschrijving Nederlands gaf je aan dat dit ingevuld moet zijn voor SEO. Maar hoe verhoudt zich,
Hoe verhoudt zich dit tot de omschrijving onder het tabblad SEO? Ik had begrepen dat de eerste commercieel is, meer informatie en de tweede puur voor Google. Dit klopt inderdaad. Je hebt inderdaad in het tabblad algemeen, de omschrijving Nederlands, dit is de tekst die de klant ook ziet in de zoekmachine resultaten. Dus hier kan je meer commercieel focussen, dus de klant inderdaad nieuwsgierig maken over dit product. En onder het tabblad SEO heb je de omschrijving, de meta-omschrijving Nederlands. En dat is meer wat je eigenlijk aan Google doorgeeft om te gaan indexeren. Dus daar hoef je niet commercieel te zijn, maar kan je meer doelgericht targeten. De volgende vraag. Verwachten jullie op korte termijn een koppeling met Instagram voor verkoop? We hebben natuurlijk koppelingen met Instagram in de zin van dat je in je design voor een beeld van Instagram kan weergeven. Dat is wel afhankelijk van de design dat ze gekozen hebben. Maar echt een koppeling met dat je producten meteen kan aanschaffen vanuit Instagram zou ik eerlijk gezegd niet weten. Maar het is wel een hele goede vraag en ik ga het bij mijn collega navragen. En dan proberen we daar nog op terug te komen. Ik krijg de vraag. In het eerste deel werd gesproken over de app My Abandoned Cart. Kan je de naam van deze app toesturen en dan het e-mailadres? Dat ga ik zeker doen. En nog een keer, dit is een app die zorgt ervoor dat de verlaten winkelwagen alsnog teruggehaald wordt door een e-mail te sturen naar de klant met het idee om nog de bestelling af te ronden. En die heet My Abandoned Cart. Die kan je terugvinden in de App Store en ik zal inderdaad ook even naar je specifieke e-mailadres mailen. Is er een mogelijkheid om bij de data-analyse je eigen IP-adres te filteren binnen SEO Shop zelf? Ik zou het niet weten. Wat ik aanraad is om hier even een ticket voor in te dienen, zodat het bij onze technische support binnenkomt, want ik weet hier het antwoord helaas niet op. Wat was de link precies voor de tickets van de beurs? Die zal mijn collega Jasper nog even tevoorschijn proberen te halen. In ieder geval de informatie wat u allemaal kunt vinden is de site seoshow.nl/connect. Connect van verbinden, dus nogmaals www.seoshow.nl/connect. En de link voor tickets van de beurs, die ga ik u naderhand even mailen. Ik zit hier met twee computers voor mij. We kunnen dit nu niet makkelijk delen, dus dat is eventjes nu een beetje lastig. U krijgt het later, krijgt u dit nog wel eventjes op de mail toegestuurd om deze twee tickets te krijgen voor woensdag 28 oktober in de Jaarbeurs Utrecht. Ik ben momenteel mijn webwinkel aan het inrichten en deze staat nog niet online. Is het zinvol om dit wel al te doen voor de vindbaarheid van Google, ondanks dat de winkel nog niet volledig is ingericht? Daar zijn eigenlijk twee dingen van te zeggen. Het is die indexatieperiode van Google, dat kan soms best wel een tijdje duren. Dus het is zeker een mogelijkheid om die domeinnaam al te gaan koppelen, zodat Google jou al gaat starten met die herkenning. Aan de andere kant, op het moment dat er nog heel veel oningevulde informatie staat, is daar ook wat van te zeggen dat dat ook niet heel erg relevant is en dat Google daar ook weer op een andere manier op reageert. Op het moment dat je wel al een aantal producten erin hebt staan en hij is gewoon nog niet helemaal af, maar het is wel enigszins ingericht, dan zou ik het wel gaan doen. Hoi, ik heb een vraag. Ik heb productbestand vanuit bestanden in mijn backoffice geüpload. Hoe kan ik het in het product zetten en daarna bewerken? We hebben eigenlijk twee mogelijkheden om afbeeldingen aan je product toe te voegen.
Normaal gesproken gebruik je hier echt gewoon de functie image voor als je naar het product gaat onder catalogus. Dus je klikt op producten, selecteer het product, ga naar het tabblad afbeeldingen en klikt op het groene plusje. Dat is de manier waarop je het product, de standaard productafbeelding toevoegt. Het heeft een limiet van 10, dat zijn er best wel veel. Op het moment dat je het echt in de productinformatie wil gaan bewerken, dan voeg je het toe onder tools en dan bestanden, zoals jij het hebt gedaan. En dan moet je vervolgens naar het product gaan en in dat tekstverwerkingsprogramma zit eigenlijk het symbool waarin je dat, die afbeelding kan uploaden. Tot hoeverre mogen we templates aanpassen? Eigenlijk, ja, er staat geen beperking in. Ik weet niet wat je precies bedoelt. Als het is hoe vaak je je template mag wijzigen, mag je dat zo vaak doen als jij wil. Alleen hou er rekening mee dat als je dat tijdens is begonnen, ja, wel betalen. Dus dat ze niet aan een maand 20 verschillende designs gaan installeren, doe dit daarom een fase of een aparte test om je thema's te gaan testen. Als je het bedoelt tot hoever dat die templates aangepast mogen worden, dus met de template editor of de CSS, is daar ook geen beperking op. Je kan bij wijze van spreken een heel customized design gaan maken. En lees dan wel altijd even goed de handleidingen van de template editor door. Dan krijg ik de vraag, wat zijn de afmetingen pixel voor foto, headline en de merken? Ja, dit is echt een vraag die verschilt per design. Dus dat staat ook vaak in de handleiding van het design dat je gekozen hebt in de Team Store. Klik daar even op en zie je links onderin staan documentatie. Daar staan de afmetingen van de afbeeldingen en de banners in jouw gekozen design. Kunnen we ook eigen template toevoegen? Het komt eigenlijk neer op de vraag die het net ook was. Ja, je kan een eigen template toevoegen, alleen die zal wel omgezet moeten worden in de taal waarop de template editor van SEOshop is gebaseerd. Dus dan er zal altijd nog iets aan de codering moeten worden gedaan en dat is maatwerk. Dus daar heb je inderdaad wel zelf enig verstand van codering voor nodig. En anders kunnen wij je natuurlijk in contact brengen met een geschikte partner hiervoor. Neem daarom even contact op met onze supportafdeling daarvoor. Als je webshop nog niet af is, maar wel al vindbaar in Google, hoe kan je voorkomen dat de klant de webshop al kan zien? In principe is dat alleen mogelijk door de webshop weer van het domein af te halen, maar je zou ook daar een soort van webpagina voor kunnen maken. Het is niet iets wat wij doen, maar op het moment dat je dat echt graag wil, breng ik je graag in contact met iemand die dat voor je kan doen. Maar hou er rekening mee dat als je inderdaad, je kan wel de link toevoegen in de URL en dan kom je op de webshop terecht, maar dat wil niet zeggen dat je daadwerkelijk al gaat indexeren in de zoekmachine. Dus op het moment dat je echt pas 2 weken die domeinnaam hebt gekoppeld, hoef je daar echt nog niet zo'n zorgen over te maken. Tenzij dat je natuurlijk een bekend merk bent en dat mensen sowieso naar je webshop gaan, neem dan even contact met ons op. Dan gaan we kijken naar een oplossing. Als je meerdere talen hebt, hoe vul je dan categorieën? Mijn collega Jasper gaat hier heel even bij helpen, want ik begrijp de vraag. Ik krijg niet helemaal. Nou, belangrijk is bij meerdere talen eerst dat je die activeert onder algemene instellingen. Voeg daarin niet alleen de taal toe, maar zorg er ook voor dat die zichtbaar is. Dus klik daarvoor op het oogje. Mocht je een standaard taal hebben, Engels bijvoorbeeld, dan kun je daar ook op sterretje klikken en dan kun je die standaard maken. Vervolgens zul je zien dat als je het hebt bijvoorbeeld bij categorieën, maar dat zul je ook hebben bij velden als bij producten, op het standaard algemeen, dat je eigenlijk alle velden dient te vullen voor categorieën. Dus het hoe vullen is eigenlijk gewoon lees eventjes welk veld het om gaat. Gaat het bijvoorbeeld om omschrijving? Nou, mijn collega gaf al aan dat je dan bij omschrijving in een paar zinnen eigenlijk, in een paar wervende zinnen bijvoorbeeld, eventjes een tekst neerzet.
Waardoor mensen uiteindelijk op jouw categorie binnen gaan komen op jouw webpagina. En wie weet dat er dan uiteindelijk een conversie op komt. Ik hoop dat dit iets duidelijker is. Mocht het niet helemaal duidelijk zijn, kun je altijd nog even een ticket hiervoor insturen en dan kijk ik nog een keer rustig naar. Ga door naar de volgende vraag. Die vraag ging om terugkijken. Nou, daar hebben we al kort even antwoord op gegeven. Volgende vraag is wat onduidelijk. Er staat, de vraag is, staat alleen voor de gewone afbeeldingen hier vermeld? Het is een vrij onduidelijke vraag voor ons twee. Zouden we willen vragen of u nog een keer de vraag wilt vermelden? We kunnen daar nog een keer gericht antwoord op geven. Het is nu lastig om de vraag te beantwoorden. En dan staat erachter een volgende vraag voor standaard template. En ik denk dat er meerdere vragen aan elkaar moeten worden geregeld. Mijn collega denkt hier misschien nog antwoord. Ja, ik zie inderdaad dat er een aantal specifieke vragen nog komen over de afbeeldingen en het design. Neem daarvoor anders echt even contact op via een ticket. En dan kunnen we je de juiste documentatie daarvan toesturen, zodat je daar ook verder mee komt met het design. Ja, we hebben het al een paar keer gehad over een ticket. Misschien is het ook goed om even kort uit te leggen hoe je die ticket ook stuurt. Via mijn account ga je naar klantenservice. Je hebt rechts onderin heb je een helpknop. En daar kun je dan je onderwerp typen. Vervolgens krijg je de resultaten. Mocht daar het resultaat niet op tussen staan, kun je nog je bericht typen. Dan komt die als een soort interne mail bij ons binnen een ticket. En probeer eigenlijk nog dezelfde dag naar een ticket te beantwoorden van de inhoud. En anders wordt het nog, proberen we het in dezelfde week nog te doen. In ieder geval zo snel mogelijk proberen een antwoord van u te voorzien. De volgende vraag. De naam van de webwinkel is nu webshopweb.com. Heeft dit daarmee te maken dat de webwinkel nog niet online is? Ja, dat heeft er inderdaad mee te maken. Hij draait momenteel nog op een testdomein van SEOshop. Als jij hem online wil zetten, dan kan je de documentatie daarover vinden in de handleiding. Kom je er niet uit, neem altijd weer even contact met ons op. Dan helpen we je daarbij om die webshop ook echt live te krijgen. Als ik een YouTube-filmpje bij mijn product zet, dan zie je aan het eind van het filmpje een kader met vier andere YouTube-filmpjes. Hoe zorg je dat dat niet zichtbaar is? Ik zou het even moeten navragen. Ik ga hier ook even een ticket voor indienen, want ik weet het niet precies. Excuses daarvoor. Dat was de laatste vraag, zoals ik nu kan zien. Als er nog vragen zijn over de back-office, over het marketinggedeelte, kunnen jullie het nu nog aanmaken. Laatste kans. Ik krijg nog één vraag en dat is, klopt het inderdaad dat YouTube de vindbaarheid vergroot? Heb ik ook niet eerder gehoord. Het is eigenlijk gewoon iets wat ervoor zorgt dat je klant een duidelijker beeld van het product krijgt. Maar ik kan niet direct zeggen dat ik van mijn collega's van marketing heb gehoord dat een YouTube filmpje daadwerkelijk je vindbaarheid gaat verhogen. Het is zeker mogelijk om de webinar nog terug te krijgen. Dat is een volgende vraag die ik binnenkrijg. En je vindt namelijk gewoon onder webinars bij... op de onder resources, excuses, onder resources kan je alle webinars terugkijken. En dan komt er nog een laatste. Ik wil jullie hartelijk danken voor alle info. Graag gedaan. Het was ons een genoegen. Oké, ook namens mij hartelijk dank. En ik hoop dat jullie iets verder op weg hebben geholpen met de webshop. Heel veel succes en maak ook moois van. Bedankt voor jullie aandacht.